Lars, lekkere wedstrijd gespeeld, hè? Dat denk ik wel. Ik denk als je tegen de koploper thuis 1-0 wint, dan ja, dat is lekker. Het was moeilijk spelen tegen ze. Met 5 man waren ze constant aan het verdedigen. Ja, ze staan eigenlijk gewoon met 10 man op de 16, ons op te wachten. Ja, dan weet je dat, je gewoon een lastige middag krijgt, ze houden het goed dicht. Ja, ik denk dat het lekker was dat we op het eind gewoon die goal maken en met de 3 punten naar huis gaan. We moesten wel lang wachten op dat doelpunt, hoor. Ja, ik moet zeggen, ze hebben ook niet heel veel weggegeven. We hebben niet veel gecreëerd, we hebben wel veel balbezit gehad. De eerste helft was je natuurlijk wel de bovenliggende partij. Ja, zeker, maar tot echte kansen kwam het niet. En dan is het gewoon wachten tot die valt, want zij creëren eigenlijk helemaal niks. Het stond achterin vandaag gewoon heel goed. En dan is het lekker dat hij op het eind toch valt. Wel verdiend. Ja. Nee, absoluut wel verdiend. Want je kreeg net na de rust natuurlijk nog een goede kans van Moussa Kalissa. Ja, zeker. Nee, die speelde zeker. Denk je dat hij schrok van zijn kans? Ja, denk je? Nou ja, hij komt vaak genoeg in die positie. Dus, Hoe voel je zelf lekker in je spel zitten? Nou, zeker. Ik denk dat ik vandaag wel een goede wedstrijd heb gespeeld. De laatste weken vanaf 8 gespeeld, nu vanaf 6 omdat Mike Hamilton op vakantie is. Iets meer in de rol die ik altijd ook bij RC heb gespeeld. Dus dat, ik denk dat het goed invulde. Is dat eigenlijk je favoriete rol die je graag zou willen spelen binnen het team? Ja, zeker. Vlak voor de defensie denk ik dat ik op mijn best ben. Dat is je sterke punt. Ja, dat denk ik wel. Ja. Maar ik vond jou ook goed met het aanname van de ballen, verdedigen, ook de tweede ballen pakken. Daar was je ook sterk in, hè? Ja, dat is ook wel een beetje wat er vanaf 6 gevraagd wordt natuurlijk. En ik denk dat het gewoon, vandaag gewoon goed liep. En als team stonden we heel sterk, dus dat was top.